misschien jullie kijken naar een nieuwe video van mijn kanaal. Hoe maak je een next pistool? Makkelijk. Het eerste wat je pakt is een kapotte nerfkogel. Je moest erin passen in het grijze stokje. Ik ga even wat drinken. Ik heb even mijn sinaas opgedronken. Nou ja, dan heb ik dit alvast. Pakte dit. Zet deze helemaal naar achter. Pak het stoppertje. Stop het rechter. Pak het geel stokje. Zet die hier. Pak het blauw stokje. Zet die hier. Pak het wit stokje. Zet die hier. Ja, en dan heb je water. Super top dat jullie hebben gegeven uit dit top te maken. Wat leuk hebben jullie. Er zit een deur voor mij in. Kom op man. Bang. Maar er staat nog maar 1 euro en 1 cent op in plaats van 15 euro. Maar voor jullie hebben gekeken naar deze video. Doei!